Het voorjaar is begonnen en dat kun je zien dat de natuur ontwaakt, zowel in de tuinen, maar ook zeker hier in deze bossen. En je kunt het hier heel duidelijk zien aan de bloeiende bosanemonen die in grote getalen aanwezig zijn. Wat ik zelf bijzonder vind is gewoon de massaliteit. De massaliteit van een soort oerkracht die ontwaakt en zich eigenlijk helemaal manifesteert als aanwezig. Nou, Savelsbos is een van de 24 Natura 2000 gebieden. Een Natura 2000 gebied heeft een Europese status. Dat betekent dat natuur zo zeldzaam is dat het de status Natura 2000 krijgt. En dat komt omdat in dit bos heel bijzondere planten en dieren voorkomen. En dat is ook de reden waarom het aangewezen is. Ja, in Limburg ligt best wel een hoge dichtheid aan Natura 2000 gebieden. Dat geeft eigenlijk ook aan hoe belangrijk Limburg voor Europa is op vlak van natuurbeschermingsstatus. Wat ook heel erg boeiend is, is dat Natura 2000 over de grenzen heen gaan. Dus we hebben in Limburg ook een aantal Natura 2000 gebieden die grensoverschrijdend zijn. Dus Limburg heeft best wel een hoge concentratie aan Natura 2000 en dus ook een hoge concentratie aan bijzondere natuurwaarden binnen Europa. Behalve dat je dus de natuur ziet ontwaken in de bossen, zoals hier, kun je het ook gewoon zien in je eigen tuin. Je kunt eigenlijk inzoomen op allerlei details. Je kunt kijken naar een heel klein plekje, je kunt wandelen door het bos en steeds zie je meer. Dus het wonderbaarlijke van de natuur zie je eigenlijk voor je opleven als je gewoon gaat kijken op allerlei manieren.